Welkom bij de cursus Excel voor beginners. Dit is les 11. In deze les gaan we het hebben over grafieken. We beginnen met het maken en aanpassen van een eenvoudige grafiek. Vervolgens kijken we naar een iets complexer staafdiagram. We kijken naar een cirkeldiagram en tenslotte naar een lijndiagram. Een bekend gezegde luidt: één plaatje zegt meer dan 1000 woorden. Als we dat vertalen naar grafieken, zou je kunnen zeggen: één grafiek biedt meer inzicht dan een heleboel kolommen met getallen. Het maken van een grafiek is echt heel eenvoudig. Op het scherm zie je een overzicht van de herkomst van bezoekers aan een bepaalde manifestatie. Je ziet de aanduiding van een wijk en per wijk het aantal mensen dat de manifestatie heeft bezocht. We willen deze gegevens graag weergeven als een grafiek. Ik zet de cursor ergens in het overzicht. Ik kies vervolgens voor de optie invoegen uit het lint. Hier staat aanbevolen grafieken, daar klik ik nu op. Ik kies voor de bovenste grafiek bijvoorbeeld, dat is de gegroepeerde kolom. Oké. En de grafiek staat al op het scherm. Je ziet hier de titel van de grafiek. Die heeft Excel overgenomen van de kop die hierboven staat, herkomst, bezoekers en het woordje aantal. Je ziet hier in de verticale kolom de gegevens uit de kolom B, dat is het aantal bezoekers. En in de horizontale as zie je de namen van de wijken uit de kolom A. Dit heeft Excel dus helemaal automatisch voor je klaargezet. Op zich levert dit eigenlijk al een zeer bruikbare grafiek op, maar toch willen we graag nog een paar kleinigheidjes gaan aanpassen. Aanpassingen kunnen we doen door op dit plusje te klikken. Je ziet dan welke elementen van de grafiek op dit moment ingevuld zijn. Het is aardig om te zien wat er gebeurt als je een van die elementen zou uitklikken, bijvoorbeeld de assen. De gegevens worden nog wel weergegeven, maar echt heel veel duidelijker wordt de grafiek er niet op. We willen ook als titels gaan gebruiken. We beginnen met de horizontale titel. Dat is de titel die hier aan de onderkant staat. En daar komt staan wijk. En in de verticale titel komt te staan aantal. Ook de titel van de grafiek in zijn geheel gaan we aanpassen. Dat wordt herkomst bezoekers naar wijk. Dan willen we ook gebruik maken van de mogelijkheid om een gegevenslabel in de grafiek te plaatsen. Je ziet dat de labels er al in worden gezet. Je kunt nog kiezen waar het label moet komen. Er zijn een aantal opties en je kunt ook nog de kleur instellen en dat soort zaken al meer. Dat gaat al via meer opties. Ik denk dat de grafiek op dit moment zover klaar is. Als je de grafiek selecteert, dan krijg je hier de optie grafiekontwerp in het lint. En via deze optie kun je nog heel veel zaken instellen. Je kunt de opmaak van de grafiek kun je eenvoudig wijzigen. Je kunt rijen en kolommen omdraaien. Nou, kortom, je kunt kiezen voor een ander grafiektype. Bijvoorbeeld dit. En dat gaat allemaal moeiteloos door één druk op de knop. Maar op dit moment is onze grafiek wel zoals we hem willen, dus gaan we kijken naar een complexer staafdiagram. Op het scherm zie je de uitslag van de verkiezingen voor de Tweede Kamer van 2021 en van 2017. Je ziet de partij in de kolom A, het aantal stemmen, het percentage van de stemmen, het aantal behaalde zetels, dat dan zowel voor 2021 als voor 2017. En je ziet ook het verschil, zowel in percentagepunten als in zetels. Van deze gegevens wil ik nu een grafiek gaan maken. Ik heb voor het maken van de grafiek niet alle gegevens nodig, dus ik maak nu eerst een selectie van de gegevens die ik wil gaan gebruiken. Dat is de partij. Ik druk nu de controltoets in en ik selecteer de kolom D. De kolom G
en tenslotte de kolom I. Nu ik de gegevens heb geselecteerd, kan ik via invoegen, aanbevolen grafieken, kan ik de gewenste grafiek selecteren. De beste keuze hier is om de gegroepeerde staaf te gebruiken. Die zet namelijk, dat zul je meteen zien, de uitslagen mooi om elkaar. Dus ik klik hier op OK. En de grafiek staat op het scherm. Ik maak hem eerst wat groter. Je ziet hier de uitslagen staan van de verschillende jaren. En je ziet hier links het aantal zetels dat de partij heeft ingeleverd. En als het aan de rechterkant staat, bijvoorbeeld die bij VVD, zie je het aantal zetels dat een partij heeft gewonnen. Ik wil deze grafiek nu wat gaan aanpassen. Om te beginnen wil ik er een andere titel boven zetten. De titel wordt Uitslag Verkiezingen 17-21. Ik wil ook de legenda aanpassen. De legenda is de tekst hier aan de onderkant die uitleg geeft over het gebruik van de kleuren in dit geval. Om te zien wat de kleur precies betekent, kun je de kleur hier aanklikken. En dan zie je waar het over gaat. In dit geval gaat het dus over het verschil. En de oranje gaat over de zetels van 2017. Dus dan moet de blauwe kleur gaan over de zetels van 2021. Om de tekst van de legenda te veranderen, moet je de tekst in de cel die hier staat, dus de cel in kolom D, G en I, moet je even aanpassen. Dus in plaats van zetels, maak ik hiervan zetels 2021. En dit wordt zetels 2017. En dit is zetels verschil. En je ziet dat de tekst hier beneden ook is aangepast. Het zou misschien fraaier zijn als de volgorde van de legenda wat veranderd zou zijn. Bijvoorbeeld eerst zetels 2017, dan zetels verschil en dan zetels 2021. We kunnen dat veranderen. Je kiest dan voor de filteroptie die hier staat, grafiek filters. En dan kies je voor gegevens selecteren. Dan krijg je hier de verschillende namen die in de legenda voorkomen. En je kunt nu een legenda item van plek laten veranderen. Door op het pijltje omhoog of een pijltje omlaag te klikken. Dus nu hebben we deze volgorde. We zouden ook de grenzen van de horizontale as kunnen aanpassen. Die loopt nu automatisch van min 10 tot plus 40. Maar we zouden kunnen zeggen, we hebben misschien wel voldoende aan van min 8 tot plus 35. Om dat te veranderen geef je een dubbele klik op die as. Dan kunnen we hier de minimumwaarde instellen. Laten we daar min 8 van maken. En de maximumwaarde zetten we op plus 35. We kunnen ook de eenheden nog aanpassen. Dat is de stapgrootte die wordt toegepast. Maar dit is op zich verder prima. Nou, we zouden natuurlijk nog tal van andere aanpassingen kunnen doorvoeren. Maar ik denk dat we het hier voorlopig bij kunnen laten. Dus deze grafiek is ook gereed. Op het scherm zie je een overzicht van het aantal bezoekers van een bepaalde bioscoop. Je ziet de dag van maandag tot en met zondag en het aantal bezoekers per dag. Op basis van deze gegevens willen we nu een cirkeldiagram maken. Een cirkeldiagram is vooral nuttig als je de verhoudingen tussen gegevens wilt laten zien. Bij een cirkeldiagram zijn er overigens wat minder instellingsmogelijkheden. Ik zet de cursor weer in de gegevens. Ik kies voor invoegen. Ik kies nu voor de keuzelijst bij het cirkel- of ringdiagram. We kunnen kiezen voor de 2D-cirkel, dat is zeg maar de
platte weergave. We kunnen ook kiezen voor een weergave met wat diepte, de 3D-cirkel. Ik kies voor de 3D-cirkel. Ik wil een aantal zaken nog even aanpassen. Bijvoorbeeld de titel van de grafiek. Dat wordt bezoekersbioscoop. Ik wil ook iets doen met gegevenslabels. Ik kies voor bijschrift bij gegevens. Je ziet dat nu bij elke taartpunt de dag en het percentage staat. Als je in plaats van percentages liever de waarde wilt zien, dan kun je dat via de opmaakopties van de gegevensreeks aanpassen. De legenda is eigenlijk niet meer nodig, want die gegevens staan bij de taartpunten zelf, dus die ga ik nu verwijderen. Ik wil nu ook de taartpunt van de dag met de meeste bezoekers, en dat is de zondag, wat extra onder de aandacht brengen. En dat doe ik door die taartpunt wat te laten uitspringen. Ik klik die punt aan en ik verschuif hem iets naar buiten toe. Dit was het dan voor wat betreft het cirkeldiagram. Gaan we naar de laatste grafieksoort en dat is de lijngrafiek. Op het scherm zie je een overzicht van de olieprijzen tussen 1970 en 2014 en dat dan voor een viertal soorten van olie. Een lijngrafiek wordt vooral gebruikt wanneer het gaat over het weergeven van een trend. Het gaat dus niet over de individuele prijzen, bijvoorbeeld van de olie in een bepaald jaar, maar wel of over de jaren heen die prijzen zijn gezakt of gestegen. Ik zet de cursor weer in mijn gegevens. Kies voor invoegen, aanbevolen grafieken. En de grafiek die het meest wordt aanbevolen is ook de lijngrafiek. Ik klik op OK. Ik wil de grafiek die nu door Excel is gemaakt wat gaan aanpassen. Ik wil bijvoorbeeld de titel gaan veranderen. Die titel moet worden prijzen van olie van 1970 tot 2014. Ik ga ook de opties voor de as, voor de verticale as veranderen. Die as die gaat nu met stappen van telkens 20. Nou, dat vind ik wat te groot. Dus ik ga dat nu aanpassen naar 5. En dan zal ik uiteraard wel de grafiek wat groter moeten maken, anders is het niet meer leesbaar. Ik wil ook de decimalen achter de prijs verwijderen. Dat doe ik door op notatie te klikken. En hier te kiezen voor 0 decimalen. Ook de legenda moet aangepast worden. Daar wil ik alleen de naam van de betreffende oliesoort zien. Kies hiervoor bewerken. En dit gaat over Dubai. Dus ik klik op OK. De tweede gaat over Brent. Dan hebben we Nigerian. En dan tenslotte hebben we WTI. Dan is het misschien ook verstandig om de dikte van de lijn wat aan te passen. Het zijn nu vrij dikke lijnen die dus op bepaalde onderdelen van de grafiek moeilijk uit elkaar te houden zijn. Dus ik ga die lijn wat dunner maken. Dat doen we via de opmaakopties. En ik kies hier dan voor een breedte van 1 punt. En dat doen we dan lijn voor lijn.
Deze gaat ook naar 1 punt. En tenslotte is het misschien ook nog wel aardig om de jaartallen die hier staan, om die wat gedraaid weer te geven. Dus ik klik deze as aan en ik kies hier voor as opmaken. En dan kan ik hier de hoek instellen. En dan kies ik voor een hoek van bijvoorbeeld min 45 graden. En dan worden de jaartallen dus wat gedraaid weergegeven. Er zijn natuurlijk nog tal van andere opties die ingesteld worden, maar ik denk dat dit voorlopig even voldoende is. Zoals bij elke les zijn er ook weer bij deze les twee opgaven waarmee je nog wat verder kunt oefenen. Succes daarbij! Dit is opdracht 1. Op het scherm zie je een overzicht van de slotkoersen van de AEX over de maanden januari tot en met april 2021. Je moet van deze gegevens een lijngrafiek maken met daarbij, als het je lukt, ook een trendlijn. Zet nu de video even op pauze om de opdracht zelf te maken. Succes daarbij! Laten we eens kijken naar een mogelijke uitwerking. Ik begin met het invoegen van de grafiek. Het gaat hier om een lijngrafiek. Ik kies voor de 2D-lijn. Nou, Excel doet al een redelijk voorstel voor zo'n grafiek. Ik wil de titel wat aanpassen. We zouden kunnen onderzoeken of we in plaats van de verdeling hier in alleen maanden, we ook met bijvoorbeeld dagen kunnen werken. Dan moeten we hier bij de primaire eenheden kiezen voor dagen. Zoals het er nu op het scherm staat, is het geen bruikbare grafiek, maar wellicht door hem wat groter te maken kunnen we die bruikbaarheid vergroten. Hier ben ik op zich wel tevreden mee. De opdracht was ook om er een trendlijn aan toe te voegen. Dat gaat via de grafiekelementen en dan hebben we hier de optie trendlijn. Er zijn verschillende soorten trendlijnen. Laten we kiezen voor de eenvoudigste, de lineaire trendlijn. Nou, die trendlijn is nu toegevoegd. Misschien dat we in de opmaak de lijn wat dikker kunnen maken. Dan is die wat beter zichtbaar. Bijvoorbeeld dit. Ik denk dat we met deze grafiek behoorlijk tevreden kunnen zijn. Dit is de tweede opdracht. Op het scherm zie je een overzicht van een marketingbudget per product. Je ziet het product staan en je ziet ook aan welke media het budget uitgegeven wordt. De bedoeling is dat je van deze gegevens een 3D kolomgrafiek maakt, waarbij je dan moet uitgaan van het product, dus niet van het medium. Zet de video weer even op pauze en probeer de uitwerking zelf te maken. Succes weer! Dan komen we bij de uitwerking van deze opdracht. Er zijn diverse opties mogelijk. Dus het kan goed zijn dat je zelf een andere uitwerking hebt gemaakt dan ik je nu laat zien. Via invoegen komen we bij de opties van de grafieken. Het gaat om een 3D kolomgrafiek. En dat zijn de grafieken die hier staan. Dus dit is zo'n 3D kolomgrafiek. Ik pas in ieder geval eerst even de titel aan. Marketinggegevens. Ik
De opzet was om uit te gaan van het product. We gaan hier uit van het medium. Dus we zouden eigenlijk de rijen en de kolommen moeten omdraaien. Daarvoor gebruiken we deze optie. Nu gaan we uit van het product. En staat het medium in de legenda. Op zich is dit natuurlijk al een hele fraaie weergave, maar het kan ook nog anders gedaan worden. Dat wil ik je toch even laten zien. Klik ik hier op ander grafiektype. Als we hier kijken, 3D kolom, dan kunnen we de gegevens ook wat verder uit elkaar zetten. En daar wil ik nu voor kiezen. Ik denk dat ik hier al heel erg tevreden mee ben. Hiermee hebben we de opdrachten weer uitgewerkt en kun je dus verder gaan met les 12.